Ja, we hebben eigenlijk al heel lang contact, best wel wat jaren. En daarin heb ik wel heel erg ervaren dat we elkaar wel konden inspireren met de moeilijke dingen waar we doorheen gingen. Maar dat we vonden elkaar wel vaak in het positieve in het leven staan, ondanks alles wat je meemaakt. En ik vind jouw verhaal heel erg inspirerend, hoe je dat, hoe je hier zo zit en ondanks alles waar je tegenaan loopt. En ik denk dat ik ook een inspirerend verhaal heb. Zeker. En dat vind ik gewoon heel bijzonder, dat we ook best wel heel verschillende mensen zijn, denk ik. En we elkaar daar wel in vinden. En dat we elkaar echt in de afgelopen jaren gewoon elke keer op hele bijzondere momenten, dat heel erg stroomde of zo. Of heel erg vanzelf ging. Heel erg organisch.